Zo! Dit is gewoon een deur, een motorkap. Dit gaat helemaal fout. Hebben jullie een meerval? Er ligt een wapenstok en een honkbalknuppel op tafel. Dat betekent veel goeds. We gaan het meenemen naar Amsterdam. En een rockerbelt aan. Dat was de bel. Zo, wil ik wiel komen? Ik moet nog even naar de kruidvat van tandenborstel halen. Oké. Jo, ga maar zitten. Goed zo. Zo is die hond. Die hond heeft nog even kunnen poepen en plassen. Gaan we naar binnen. Gaan we naar binnen. En jij wil de andere kant op. Hey all, what's up? Iedereen, welkom bij deze nieuwe vlog. Het is tijd voor gekkigheid. Het enige wat ik zeg, auto slopen. Let's go. Laatst jongens waren we op pad met de gasten van Twins TV. Hadden we nepgeld op hun Lamborghini Gallardo geplakt. Gingen we door Amsterdam. We gingen met hun Honda rijden. Het was helemaal gekkigheid. Superleuk. Ik had ook even de comments gelezen. Jullie vonden die gasten ook helemaal goud. Nou, dat was mooi. Want we gaan er weer heen. En dit keer gaan we een auto slopen, zoals ik net al zei. En dat ding is al helemaal naar de Galambiezen. Dat was een beetje hun soort experimentele auto. Jullie gaan het allemaal zien zo. We zijn er bijna. En ze hebben ook Lambo deuren erop gelast en zo. Het wordt helemaal gekkigheid vandaag. Zijn we weer. Morgen! Ik dacht een groot groen geval, maar. Nee, die groen heb ik thuis. Kan ik hem hier recht zetten of niet? Morgen! Hoe is het leven? Lekker, maatje. Alles goed, ja? Goed. Ja, man. Lekker, man. Leuk weer te zien. Goud. Hey, balen, man. Ja, we moesten even andere auto fixen, natuurlijk. Anders dan konden we niet met z'n drieën. We hebben knuppels mee. Echt, knuppels? En focusdrink, want dat gaan we in de tank gooien, toch? Of niet? Wat jij wil. Man. Jouw feest. Ik zou even helpen uitlaaien. Nee, joh. Dat, Zou deze ook wel gebruikt zijn? Ja, die is goed. Alles goed? Yo, gammer. Lekker, leuk dat je er bent, man. Kijk, die gasten hebben dat ding op babyolie laten lopen. Ja, dus maar wat wij hebben gedaan, is zeg maar alle motorolie afgetapt. En toen hebben we hem maar afgevuld met de juiste hoeveelheid Zwitser babyolie. Ik weet niet of ik daar marketing voor kan maken, maar het werkt wel top. Maar, dus, maar hoe kan dat dan? Hoe als je in de Sahara rijdt en je hebt gewoon geen oliedruk meer omdat je olietekort hebt en je hebt wel een flesje babyolie bij je, gewoon in je auto gooien. Ja, man. Maar misschien heeft Mart dat bij zich. Maar jongens, kijk even onze Lambo-deuren. Ja, dit is de wagen, jongens, die we gaan mollen. Maar jullie hebben dat gewoon zelf. Oh, jullie hebben het alleen aan die kant gelast, ja. Ja. Oh, dat is gek als je die beide open hebt. Eén zo. Maar hoe kan dat dan? Wat is de technische uitleg over dat het op olie kan lopen, op babyolie? Nou, dus, het is niet dat je het als benzine gebruikt. Hè? Je gebruikt het als smeermiddel, dus in de motor. Dus je vangt ja, maar hoe kan dat? Ja, je tapt gewoon de motorolie af en dan vul je hem gewoon weer bij met Zwitser babyolie. Je had ook zo'n bloemolie kunnen gebruiken of zo. Als het maar smeert. Als het maar wat, welke substantie zit er in babyolie waardoor het werkt? Ja, wat de babybilletje smeert, toch? Dat smeert nu ook die binnenkant van die motor. Ja, ik denk, laat hem even starten. Dit ding heeft al, denk ik, 1,5 jaar, 2 jaar niet gedraaid. Dus als dat al lukt, is het de pluspunt. Ja. En dan als het lukt, laat hem dan gewoon goed slopen, motor kapot krijgen. Het is een soort DJ die heel lang niet heeft opgetreden, heeft lang niet gedraaid. Precies, precies. En ik zie dat jullie ook nog wat dingen mee hebben genomen. Jazeker. Dus dat wordt echt lachen, jongens. Oké. Okay. Ja. Ja, we kunnen gelijk de vooruit. We kunnen wel, hebben jullie een slijptol? Dan maken we even een cabriootje ervan. Ja, dat kunnen we ook doen, ja hoor. Laat hem even starten. Ja? Oh, je hebt geen sleutel nodig, hè? Je hebt geen sleutel Kijk nodig. Kijk dan. Oh, jee, schrik me de tyfus. Dat is helemaal verroest, hij komt van Texel. Ja, dat was een nette slag. Ja. Kijk, als we hem gaan slopen, dan is het makkelijker opruimen als we het binnen doen. En minder herrie voor de buren. Dus de auto's gaan even naar buiten en dan kunnen wij hier binnen gewoon onze gang gaan. Moment van de waarheid, gaat die starten of niet? Sowieso niet met de accu erin zit. Maar jullie hebben een losse accu. Ja, een booster, maar dat ding is ook 100 jaar oud. Een booster, nou die heb ik maar niet genomen, jij wel? Ik ook niet. Op de kermis ga ik er wel graag in. Ja, serieus. Ik wil echt gaan naar een kermis, dan naar de booster. Ben ik al heel lang niet hier geweest. What the fuck, in één keer! Oh, hij loopt wel lekker hoor! Hey. Gaat hij nog rijden gewoon? Wil je mijn startschakelaar zien? Dit ja? Is mijn startknop hier, dit. Als je hem deze indrukt... Ja? Die? Oh, dat vond ik niet leuk! Oh nee! Dat klonk niet goed! Vastgelopen! Je hoort hem gewoon graag. Ja, het was klaar gewoon. Ja, proberen. Oh nee. Oh nee joh, niks aan de hand. Kijk, het is een Subaru, hè. Die Subaru, die blijven altijd lopen, hè. Je moet hem even laten ruiken aan de pijlstok, zodat ze even bevestigen dat er echt babyolie is. Hallo, ik ga vandaag aan niemand pijlstok ruiken, hoor. Wat is dit nou weer? Even ruiken, even ruiken. Dit ruikt daar echt naar babyolie. Ja? Ja, toch? Ja, dat is echt babyolie. Het is geen grap, het is echt babyolie. Maar is het een mengsel? Even ruiken, dan is het 5 maal bevestigd. Maar is het een tweetakt? Want is het en babyolie en normale olie? Oh, lekker.
Oh, nee. Wat raar. Nou, smeer jezelf even in dan. Zonnetje schijnt en flaneer hier. Ja, dit werkt top, hè? Ja, man. Mart, kom even. Gooi hem even dicht. Hij moet zeker weten... Heel hard, Mart. Zorg even dat hij goed dicht zit, die motorkap. Zo! Doet dit nog? Ja, ik denk dat hij nog een keer... Wat een kwaliteit! Waar zit dat knopje? Ja, dat is een beetje lastig. Dat zegt iets over de monteur, als je hem kan vinden of niet. Ja, ik denk dat hij nog een keer dicht moet. Die stok! Die stok zat ertussen! Ah, Mart, hij kan nog beter dicht. Hij kan nog... Ja, daar hoeven we niks meer aan te doen. Nee, hij is niet dik. Ja, Okke, kan je er een backflip vanaf? Nee, ik voel me... Nee, dan ga ik kussen. Okke heeft nog een kater. Nee, dat ga ik niet. Nee, ik denk niet. En hij rijdt, hij doet het op babyolie. Heel soepel gaat het. Die uitlaag hangt ook helemaal los. Er zit een provering meer in, hè? Nee, alles is eruit. Ja, ze hebben gewoon alles vastgelast. Ja. Dus als je nu een kuil pakt, dan ga je stuiteren, jongen. Gaan jullie met z'n allen erop zitten, ga ik een rondje rijden. Ja, is goed. Nou, die gaat hem net. Hey! Mart. Wat, moeten we even vasthouden aan iets? Zijn de ramen open? Kan deze open? Nee, zeker. Jawel, jawel, jawel. Niet te hard, we hebben open. Oké, jip, jip. Oh! Het is een burn-out! Oh, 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 oh. Hey, ik hoop niet. What the fuck? Oh, oh. Hey, je moet echt rustig doen, hè? Nee, dat is niet waar. Gassen! Gas erop dan! Ik zie dit! Nee, dat snap ik! Nu wel! Mart, jongen. Zo, die bus ziet er ook lekker uit. Zo, dat klinkt allemaal niet goed. Mensen die houten lachen ook. Oh, wat goed is dit? Hé, hey, hij loopt aan, maatje. Ja, maak hem een foto ervan. Oh. Ja, even een foto van een beetje. Donder op. Wat zeg je tegen mij? Donder op. Hoe gaat hij weer? Ook alleen rechts. Oh nee, de wind waait gewoon. Oh, what the fuck is dit? Hé, hey, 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 hey. Hij zit vast. Mart, til hem op. Oh, de antenne. Oh mijn god. Oh. En dan gaat hij trekken aan die. Oh, weer terugduwen. Oh! Ik weet niet wie hier op sloeg net, maar ik kreeg allemaal glas in mijn gezicht. Dat kan je beter niet doen. Als ik deze dicht doe. Kreeg je glas in je bakkes? Ja, ja, want dat kwam allemaal naar binnen toe. Ja, sorry. Ja. Sloeg jij op het raam? Ik moet me niet inhouden. Oh. Ah, hij is wel binnen. Let's go! Wij gaan, we kunnen door met het experiment! Ah joh! Nou, ik vind dat hier nog wat doen, je moet op de meeste poten. Zo! Dat is het echt glas! Dat is het glas! Ja, dat is van old school! Hey. Hij doet het nog hoor! Hey. Ja! Okay. Jullie laat mij met die ander doen dan! Oké, nog eentje dan mijn bek in. Je staat waar met zo'n kant. Waar moet
mijn bekken. De frustraties zijn er wel meteen uit, zeg. Ja, dat wel. Maandagochtend. Nou, jongens, klaar voor de APK? Oh, we gaan niet meer open. Oh, hij is open. Kijk. Mike, kom. Hey, wie had er niet later meegenomen? Jij? Nee. Wat is er open? Gaan we springen, gaan we springen. Hij wil die motorkap eruit halen. Nee. Zetten. Kijk, hij splijt helemaal. Hey, heb je agressieproblemen? Hij begint te roken. Heb je een slecht weekend gehad? Nee, heel goed weekend. Ja. Lies moet opstappen. Nee. Kom op, jij ook naar fiets lopen. Jawel, Lies, kom. Ook is hij ook nog lekker bezig? Zo. De achteruit of de lamp? Je hebt een keus. Ik zit er nou mijn handen. Ik ga zo in de hoek slaan. Ga ik zeker op. Oh, dit is slaan. Hij brandt nog! Hij brandt nog! Hij zit helemaal dubbel! Gewoon een deur, een motorkap. Dit gaat helemaal fout hier. Dan komt hij nog met een zaag aan. Wat erg dit. Je komt echt je hoe snel kan het escaleren, hè? Ja, sneller dan je denkt, hoor. Hij is sterk. Kijk dan, jongens, werkzaamheden. Autootje verbouwen. Kijk, opgegaan. Bijna, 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 bijna! Oke staat rustig op zijn gemakje dat hele raam eruit te rachen. Hij is door! Mart, we hebben drukkracht nodig. Mr. Muscle! Hoi! Plaats.
plaatsen, weet je wel. Hier smeer ik ook mijn boterham mee. Hier, de riemen. De riemen moeten ook door natuurlijk. Ja hoor. Mogen. Oh, wat lekker. Ja. Lekker ook. Boos, hè? Je bent zo boos vandaag. Nee, valt mee toch? Hij komt wel boos over, hè, Okke? Hé, ik heb wel een alcoholtest gedaan voor degene die. Nee hoor. Doet hij het nog? Nee, niet meer. Ja, zitten er nog batterijtjes bij? Oké, heb gisteravond in de kroeg gezeten. Misschien kunnen we nog iets testen. Ik heb niet nog batterijtjes. Oh, we gaan het even kijken, hoor. Oh, hammertaal. Oh, dat is echt niet. Hey, wij kennen die eraf, hoor. Wie had er gisteren gedronken, jongen? Oh, het is gewoon een dingetje op. Hij is splinternieuw. Wacht, laat eens zien. Hoe werkt zo'n ding? Ik heb nog nooit gebruikt. Hoe werkt zoiets? Nou, hoor. Wacht op de toon. Tot hij stopt. Blazen. Hij telt af. Telt hij af? Ja. Nee, je hebt gewoon goed 0-0-0-0-0. Ja. Ja. Oh. Lekker, Ok. Die lever voor jou is getraind, die verwerkt het snel, hoor. Ja, man. Hey, Ok, wat goed dit, hè. Wat goed dit allemaal. Ja, geweldig. Hey, je, Mort! Nee, op het ding moet je slaan. Nee, ik ben bewaard. Dat is grappig. Oh. Hey, hij zit alleen nog hier vast. Alleen nog hier. Dan hebben we hem. Ja, het is glad. Rukken! Het hele dak op. Ja, hij is los! Ja! Wat wij doen dan? Ja, je Mart, gaan wij helpen? Gaan met z'n allen! Ik ga met zitten, hè? Want, Mag ik hem eens heel hard dicht trappen? Nee, maar hé! Eigenlijk rijdt hij nog, zullen we zo bij een rondje rijden? Ja, doe! Ja, laten we rijden dan! Ja, even dat glas. Even het glas uit de stoel halen. Ja. Oh, ik dacht dat hij dat met zijn hand deed. Ja, dat dacht ik ook even. Die is gek in zijn hoofd. Ja, zou in de auto zitten zo met de zon. We hebben een bezig bij je. Ja, maar fijn. Kijk uit. Ja, dat weet je, ja. Er staat het. De accu is denk ik leeg, daarom is hij denk ik uit, man. Hij staat nog op de tas, maar hij doet het niet eens. Herinnering aan assen, weet je nog? Even boosten, Jan nog. Hup. Het is echt fucking heet, man. Hoes je er weer bij? Aan de praat. Ik hoop dat het is. Hey, Rob. Dat was te lang. Zet even het licht uit, dan heeft dat opgelost. Ja, uit. En de rijder staat ook aan. Die ook uit. Ja. Ja, die doen we nog. Ja, hey, caramba! Hey, party, hey. Yeah. Maar actie is leeg. Kijk, hij trekt hem helemaal leeg. Moet er even een nieuwe actie komen, denk ik. Pas op, hoor. Holy shit. Oh, ik heb een hele rilling door mijn lichaam. Dat is veel te sterk, ja. Dat glas is echt. En nu zit die moet je even doorlaag. Maar misschien dan. Ja. Gaan we snorkelen. Ja. Een hamer nog. Ja, dan heb ik ook wel voor jou, ja. Kun je het stuur er niet uit halen en deze er hier opplakken? Ja. Ja. Maar met het stuur moet je oppassen, als die airbag af. Oh ja. Oh, de airbag. Zo. Kunnen die airbag niet af laten gaan dan? Hebben jullie nog zo'n ontsteking? Nee, ja, wat je nodig hebt is eigenlijk gewoon om in je module slaan. Dat is dit ding, denk ik. Ja, dit is hem. Ja, maar kijk uit, hè, want dat geeft echt een heel hard lawaai. Dit is de airbag module volgens mij. Dat maakt hem. Ja, hij loopt wel los in, dat ding! Los in, dat is heel hard! Ik denk dat als je keihard zelf slaat, dan denk ik wel dat je kans maakt dat hij afgaat. Want dit is voor je airbag. Heb je wel een airbag dat ding, serieus? Ja, hoe kan dat ding dan niet afgegaan? Hij heeft geen airbag, jongen, denk ik, man. Kijk uit. Nee. Ja.
Oh. Helemaal geen airbag! Hij wil hem aansteken. Dit is echt zo'n verstopvakje, weet je wel. Ik... Ja. Ja, breng de mensen nou niet op idee. Dat is het weedvakje. Ja, en als je op het stuur drukt, heb je een dikke toeter. Maar hoe gaan jullie dit afvoeren dan? Nou, ik denk dat hoe ze... gaan we dat doen? Want ze ik wil heel ze komen wel eens met een vrachtwagen met een grijper gewoon. En dan grijpen ze hem gewoon op. Dus dat maar is... ik wil het wel even samen doen, want ik kan hier niet komen en het zo achterlaten. Om het samen te doen. Ik ga er eigenlijk mee naar huis zelf. Dus... Oh, dat is goed aan het zeggen. Oké, jongens, we hebben natuurlijk die drempel daar. Dus om hem naar buiten te rijden is misschien niet een heel goed idee. Maar we kunnen wel even kijken of hij nog loopt en of hij gewoon hier heen en weer kan rijden, voor en achteruit. Als dit ding nog rijdt, dat is niet normaal. Ja, maar in principe hebben we de motor niet echt geraakt. En de aandrijving, die hebben we ook niet, die hebben we ook niet kunnen bereiken. Alle elektriciteit doorgeslepen. Ja, dat is waar. Dus het kan wel lijp kortsluiting zijn. Maar ik heb een accu gekregen die volgens mij niet werkt hoor. Want, bij de buren gehaald? Ja. Staat geen spanning op. Ja, wat is die raar geplaatst? Dan gaat die lekker, bro. Gaat die lekker, jammer. We willen hem nog even zien. Hey, dit is het echte werk. Morgen. Dit is grof geschud. Dynamic start. Zet er al kracht op. Hier kan je ook vrachtwagens mee op start zijn, dus dan moet het wel lukken. Denk hoor. Ik ga stukken gaan. Al loopt hij. Start tik, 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 tik. Dus tik een duim op. Ja, man. Kun je mij een setje geven? Dan doe ik een versnelling doen. Ja. Dat heb je een vinger? Ja. Ja, dat is goed. Ja, dat is goed. Hé, hey, de lamp, er ging nog een lamp aan. Die oh god, ga je direct inspuiten, hè? Wat gek. Op je string. Dit gaat als probleem doen. Zo'n doorspringen. We hebben nog meer in de achterbak. Die nieuwe smaak. Ja, dat is een nieuwe smaak, ja. Kijk, die auto ook lekker weer. Nu gaat hij helemaal... Stel je voor hij start, jongen. Je wil niet weten wat... Kijk in de hebben al die lampjes die kapot zijn, ga ik uithalen. Ga je dat serieus doen, al die lampjes? Ja. Om kortsluiting weg te halen ofzo. Er is een relais die de hele klik niet blij is. Dus misschien kunnen we het daarmee heel veel doen. We hebben steeds meer booster niet blij met al die volume. Ik hoor een brandstofpomp. Oh, huh? Oh. Het was gewoon een van die achterlampjes dan of zo. Ja, er zat ergens sluiting in, inderdaad. Die storing staat op de brandstofpomp. Maar nu kan ik dus gewoon rijden, jongens. En er zit focusdicht in. Ja, hij doet het niet meer, hoor. Hij past niet meer in het slot, hij hangt te hoog. Althans, te laag. Hij doet nog maar een keer. Hey, hij rijdt gewoon. Nou jongen, ik moet zeggen, Subaru heeft hier wel echt mee een statement. Echt een statement meegemaakt voor kwaliteit. Oh, dan rijdt de deur eruit. Ik dacht, ik trek even die deur eraf. Ja, hij is echt sterk. Het komt zo, man. Heb je de muur gezien? Laten we even frikandellen. Gelukkig is het gips. Nou, waar zijn de frikandellen? Een frikandel speciaal, alsjeblieft. Oh, je gaat het daar erin doen. Wat dacht jij dan? Ik denk... In de inlaten. Ja, ik dacht in de inlaten en dan warm maken. Waarom is mijn... Waarom zijn... Ik ben te... Kijk, dit gasschuifje. Dat gasschuifje? Ja. Ik ga hem open doen, ja? Ik heb er wel dit ding in gedaan. Hij past niet in het gaatje. Daar mag je trots op zijn. Boom! Bye.
Hij begint ook te roken. Oh, gaat, kijk, hij gaat hem snijden. Maar wil je hem er gewoon echt inproppen? In de olie. Ja. In de olie. Hey! Hey! Het werkt gewoon, hij gaat... What the fuck is dit? Doorduwen. Ja, lekker hoor, frikandelletje. En als je nu reft, schiet die frikandellen, wist je dat? Kijk hem staan met een schroefdraaier. Ja, dan komt hij al die olie eruit, toch? Lekker gerechtje maken. Oh. Oh, dat gaat wel. Oh mijn god. Dit is een prostaatonderzoek bij een auto. Wat is dat daarvan? Ja, van mijn vinger. Oh nee, ga hem afhemelen. Nee joh, overhemelen. We hebben een emmer, dan gaan we kijken hoe het eruit komt. Dit staat alles. Dat hij het al doet, hè? Nou, het komt er gewoon uit, het stopt er. Oké, ik denk dat we die inlaatkaart gaan moeten halen. Wat is dit? Ik ga er even lekker voor zitten. Even kijken hoe de mannen... Kijk, dit is net als bij een Japanner, weet je. Je gaat ervoor zitten, je eten wordt bereid. Ik kan daarna even ook eens drinken op het menu. Echte Hollandse menu is het. Ik denk dat we iets nieuws erin moeten gooien. Don, wat wil je erin? Wat wil je graag? Wie moet er nodig plassen? Ja. Die zeikt gewoon in die olie. Ja, pas een glas in. Als je er glas in gooit, dan loopt de motor direct vast, toch? Nou, dan gaan we mee, maar. Beetje gas halen, oh! Oh, oh! Beetje gas, bro. Maar je had die dop er niet meer opgedaan, denk ik. Nee. Of knalde die eraf? Ik zag het niet eens. Het ging zo snel. Ja, ik weet wat er gebeurde. Overdruk, omdat er te veel vloeistof in zit. Dus hij krijgt gewoon overdruk in de motor en dan gooit hij het gewoon echt uit. Hij gaat nog over zijn nek ook dat ding. Hij houdt het lang vol, hè? Kijk, de frikandellen liggen op de grond hier. Hij heeft echt gewoon gekotst, dat ding. Hij rookt, hij rookt. Hij zit te veel vloeistof in. En nu is hij wel klaar. Ja, die is klaar, hè? Nee, ik denk het niet. Nee? Oké, okay, let's go dan. Dit is niet, man. De kans dat hij ontploft is niet heel, maar je weet het nooit. Er komt een partij rook uit het gat waar de olie in gaat. Ja! Ja! Nou echt, Subaru is een fucking legend vanaf vandaag in mijn boek, jongen. Echt, holy shit. En nu glas! Glas erin, hoppatee! Hier de booster weg. Hoe kan die dat hebben, die auto? Gaat het er wel in? Kijk hem roken aan de achterkant. Hij loopt wel als hè? Jeumig! Oh god, de muur. Ja, het zijn echt bietjes. Kijk achter de muur staan. Kijk achter de muur staan. Nog meer glas erin. Hoe blijft die nog lopen? En netjes stationair ook. Ik ben weggeblazen door Subaru. Ik vind het echt legendarisch dit. Dit is wel leuk voor een feestje. Je maakt er gewoon een rookmachine van. Deze klep. De kleppendeksel. Die gaan we eraf halen. En dan gaan we het nog grover aanpakken. Want als we die eraf halen en dan het glas erin doen. Als die dan nog loopt. Nou. Een glasmaaier molen. Maar dat er zoveel rook uitkwam is omdat die oven vol is. Want dit is die. Zie je niet heel heet? We gaan even de motor inspecteren. Oh, hey. Hij is keurig. Hij ziet er gewoon al netjes uit. Keurig. Netjes, dit ding is helemaal vlucht. Keurig. Glas erin zo. Keurig. Nou, een beetje glas erin. Wie gaat er een beetje glas erin gooien? Even een handje vol. Ik bel van. Beetje glas zo. Oh, beetje zo, dat olie is mega glad. Lekker ertussen. Ja, nu gaat dat lopen als een tierenlier natuurlijk. Ja, als nieuw. Kijk, als nieuw. Oh, wel de klepper inderdaad weer op. Met je purse gaan we. Anders wordt het een glas. Anders wordt het een glasgieter. We doen deze dan. Doe dat maar een frikandel tussen of zo. Ja, hier, waar ligt die frikandel? Ja,
Ja, daar, heb een frikandel. We hebben ook mayonaise, anders vind ik het niet lekker. Ik kan de boel te smeren. Oh, moet ik horen. Het ruikt wel lekker, hè? Ja. Oké, maar als dit nog aan is, dan knip ik gewoon daarna die distributjes naar door alles. Ja, is toch gaaf. Nee, maar hij gaat nu echt niet meer blijven lopen, hoor. Ja, jawel. Ik denk het wel. Ja, met dat glas? Ja, jawel. Kijk wat hij allemaal heeft meegemaakt, dan gaat hij dit ook nog gewoon doen. What the fuck. Hierna, dan die grappen af en dan... Wie niet weg is gezien. Oh, nu hoor je het. Je hoort helemaal... Yeah. Meer! Wat kijk je dan? Ik ga even op de stokker! Meer! Ik sta hier! Ja, ik sta hier niks! Ja! Nou, dan moeten we wel echt een bril op. Nee, we gaan het allemaal horen. Ik ben niet aan het draaien, maar ik wou dat nu overmaken. Ik ben echt benieuwd als je dat wel. Het lijkt wel of we gewoon op een soort Poolse set zijn, weet je. Dit zijn echt van die filmpjes die je ziet op je reels en dan uit Polen met zo'n muziekje eronder. Dat is gewoon dit. Hij lekt. Hij lekt. Hij is helemaal lek. Ziet namelijk. Ja, die auto ook. Ja, kijk, nou moeten we doorgaan. Hij is gestopt met lekken. Nu is hij gestopt met lekken? Dat betekent dat er geen olie meer in zit. Ik zou nu gewoon doorgaan totdat hij inderdaad kapot is. Ik zou hem nu gewoon in de fik steken. Hier binnen. Doe maar dat even buiten. Ja. Hij wordt opgehaald. Hij gaat hem maar doorhaken. Die heeft geen nodig. Woe! What the fuck, hij loopt nog steeds. Oké, we gaan nu letterlijk een gevoelige snaar raken. Het einde van vandaag. Maar als die klap, als die wegschiet. Wat is dat? Een wandenlepel. Een wandenlepel. Kapot te krijgen die auto. Wat is dit nou? Was dat hem? Ja, dat was het einde. Officieel het einde van deze Subaru. Wat is eigenlijk het type? Vivio. Vivio, nou, Viv was die wel. Kijker is hij. Hey. Hey, dames en heren, mag ik een applausje voor deze Subaru? Gewoon, nou, distributieriempie is eraf, hè? Die is eraf, maar daarom is hij dus vastgelopen. Kleppen hebben gewoon de zuiger geraakt en geen aandrijving. Als je hem weer opzet, draait hij waarschijnlijk weer. Nee, hij moet op tijd. Ik wil het nog proberen. Ik wil niet. Nee, laat maar, man, het is klaar. Hij was goed geweest, zo, hoor. Zullen we nog wel even naar die is goed geweest? Ja, zo goed. Zo... Hij wil ook alleen maar. Jij wil ook alleen maar doorgaan. Hij is gewoon echt aangebrand ook. Hij is wel warm ook. Hij is smakelijk. Mannen, ik vind dit echt... Oh, ik wil je een hand geven. Ja, geniaal jongen. Dit is echt fucking mooi dit. Nou, thanks voor het slopen van mijn auto. Ik wil... Ja, we gaan. Dan laat het aan jullie over. Ik zorg dat hij gewoon naar je oplicht komt. Nou, bezem, trekker. Lekker eten. Na alle chaos even rust. We gaan even wat eten met z'n allen. Zo. Kijk, dit is wel even lekker. Vooral Marty was misselijk. We gaan even de misselijkheid wegeten. Komt door het inspannen zeker. Dan weinig eten. Ja. Uitdroging. Ja, dat was warm binnen. Ja, het is heet man binnen. Dat was ook... En we zitten te chappen naast. Hoe heet dit filiaal?
Of filiaal. Filiaal van de overheid. De bunker in Osdorp, toch? De bunker in Osdorp, de bunker, ja. Hier komt de grootste criminelen worden hier berecht. Ja. Alleen nog even de auto naar buiten en dan gaan we. Het wordt wel doorduwen, denk ik. We gaan wel vastlopen, ja, denk ik. Half ja, loopt er nog iets vast, want die motor liep het niet. Kijk. Oh, dat gaat best. Remmen, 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 remmen. Je herkent hem aan de achterkant nog wel terug, maar aan de voorkant is hij niet meer terug te herkennen. Oh, we gaan ze even daar neerzetten. Dit was helemaal fantastisch, jongens. Twins TV. Twins.tv. Ik zal ze even in de beschrijving ook zetten, die gasten. Kunnen jullie ze ook vinden. Ze doen allemaal gekkigheid en dingen verbouwen. Ze zijn vooral heel snugger omtrent techniek en zo. Het is echt leuk. Hou je van auto's en wil je het fijne ervan weten, dan moet je echt bij hun terecht. Dus check ze zeker even. Echt passie voor wat ze doen. Zie je te lachen? Ja, het is echt. Dit was gewoon net nog een rijdende auto. Kleedjes eronder voor het lekken. Zo netjes zijn wij. Niet terug te herkennen, dat ding. Zo jongens, wij is gevraagd om het zwembad nog voller te maken. Morgen om 9 uur 's ochtends komen ze het afmaken. Waarschijnlijk gaat het morgen al lukken. Zo niet komen ze woensdag of donderdag nog terug. Dus hij moet nog voller. Alleen hebben we vol moeten laten lopen tot net onder het randje. Ja, zoals je ziet. Dat was nog niet genoeg. Dus hij komt er echt een stuk voller. Dus ik ga hem even aanzetten. Oké, okay, hij staat aan. Mark, ik ben er ook weer Mark de hele lijn gisteren gepakt. Ja. Ze moet echt net niet overstromen bij dat randje. Tot zover moet hij vol. Is het, wat is het? Het is een meerval. Hebben jullie een meerval? Ik kan hem nooit tegenhouden met deze vaste hengel. Die gaat knappen dan, die draad. Kijk waar die helemaal zit. Ja, die ben je kwijt. Je bent alles kwijt. Die vis is zo tyfus sterk. Een meerval van een centimeter of 60 of zo. Nee, zo groot? Ja, dat was echt zo'n beest. Ik sloeg hem aan, het was gelijk poef weg. Meen je niet? Haal het direct de ding eens boven dan. Ja, die ben je kwijt. Hij zit hier ergens, hoor. Hij zit daar. Dat heeft geen zin, heeft geen zin. Moet het water in ook als je hem wil hebben? Ja, laat me eerst even moe worden. Want een meerval is van nature, van origine, komt het niet voor Nederland. Is hij eraf? Ja, hij is afgemaakt. Shit, ouwe. Ja, dat kan je nooit houden. Oké, je moet een beethengeltje gaan kopen. Deze is 4 euro bij de Action. Wat ga je nou doen dan? Ja, hier heb je nu niks meer aan. We hebben toch gewoon draad? Ja, maar godverdomme. Zo, dat was heel gaaf geweest, boys. Jammer. Bobo, die had je ook al willen zien, hè? Wat is er? Normaal ben je altijd erbij. Zit je op afstand. Maar in ieder geval, ik weet niet of ik dit nou net al zei. Maar mij werd gevraagd of die echt precies tot aan dit randje vol kon. Want dat zou beter zijn voor de werkzaamheden die ze komen doen. Ik weet ook niet precies waarom dan. Wat dat uitmaakt. Maar hey, het werd me gevraagd, dus dan doe ik het gewoon. We kunnen het afmaken. Het is hier gewoon een clubhuis, jongen. Hey, papa! Pasta en kip! Jeffrey is even de lepel aan het opruimen, hoor. Ja. Dus we zijn lekker opruimen. Bobo is lekker aan het kijken. Oké, dames en heren, dat is de oorlog. Morgen heel veel gekkigheid met Jan en helaas wat minder goed nieuws. Dat gaan jullie allemaal morgen zien om 5 uur. Wees er morgen om 5 uur bij. Vandaag was fantastisch. Wat een gekkigheid. Geweldig, die gasten ook dat ze het allemaal geregeld hadden. Het ophalen van die auto, dat heeft een buurman ook geregeld en zo. Dat komt ook allemaal goed. Het was goud. Tot morgen om 5 uur. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dan tot de volgende video. Later, toppers. De meest mannelijke pedicure die er ooit bestaan heeft. Kijk. Geniet er maar van.